Hallo lieve luisteraars. Vandaag praten we over een onderwerp dat veel mensen kennen. Het gaat over slechte gewoontes. En we laten je zien hoe je er in het Nederlands over kunt praten. Dat is een heel goed onderwerp. Veel mensen hebben slechte gewoontes, maar ze praten er niet over. Precies. Slechte gewoontes zijn vaak gênant. Je denkt, dit is alleen mijn probleem. Maar dat klopt niet. Iedereen heeft gewoontes die niet goed zijn. En veel mensen weten niet hoe ze er in het Nederlands over moeten praten. Daarom is dit onderwerp perfect om Nederlands te leren. Je leert nieuwe woorden, nieuwe zinnen en je leert over je eigen leven te praten. Vandaag leer je Nederlands voor je dagelijks leven. Niet alleen grammatica, maar echte taal. En misschien helpt deze podcast je ook om iets te veranderen. Precies. Taal helpt om dingen te begrijpen. En als je iets begrijpt, kun je het veranderen. Een vraag aan jullie. Hebben jullie een slechte gewoonte? Misschien te veel op de telefoon, te laat naar bed of te weinig bewegen. Veel mensen kijken 's avonds lang op hun telefoon. Je kunt bijvoorbeeld zeggen, ik zit vaak te lang op mijn telefoon. Of, ik slaap te weinig. Of ik eet vaak ongezond. Deze zinnen zijn heel eenvoudig, maar heel belangrijk. Schrijf graag een zin in de reacties. Zo oefen je Nederlands en denk je over jezelf na. Ik vertel jullie kort iets over mij. Mijn slechte gewoonte was lange tijd de telefoon. 's Avonds in bed las ik nog steeds berichten. Dat ken ik goed. Daarna sliep ik slecht. De volgende dag was ik moe en ongeconcentreerd. Maar ik wist niet hoe ik erover moest praten. Bij mij was het vergelijkbaar. Ik dacht vaak, morgen verander ik dit. Precies. Veel mensen denken dat morgen, volgende week of volgend jaar. Vandaag willen we bespreken waarom dat zo is en hoe je kleine stappen kunt zetten. Kleine stappen zijn belangrijk. Ons plan voor vandaag is simpel. Eerst praten we over wat gewoontes zijn. We leggen ook uit waarom we dingen doen die ons niet goed doen. Daarbij leggen we belangrijke woorden uit. Daarna praten we over hoe je gewoontes kunt veranderen. We laten dat zien met goede gewoontes voor het leren van Nederlands. Daarna geven we jullie eenvoudige voorbeelden uit het dagelijks leven. En aan het einde stellen we jullie een paar vragen om mee te doen. Dan starten we met het eerste hoofdstuk. Eerst praten we over wat gewoontes zijn. Dit onderwerp is heel belangrijk, want gewoontes beïnvloeden ons dagelijks leven sterk. Ja, veel mensen denken niet veel na over hun gewoontes. Ze doen dingen gewoon automatisch. Precies. Een gewoonte is iets wat je vaak doet. Je denkt er niet meer over na. Het gebeurt gewoon. Bijvoorbeeld elke ochtend op je telefoon kijken of 's avonds lang wakker blijven. Of altijd snoep eten als je moe bent. Klopt. Dat zijn typische gewoontes. Belangrijk is het woord de gewoonte. Een gewoonte is iets regelmatigs. Je doet het elke dag of heel vaak. En niet elke gewoonte is slecht. Precies. Er zijn goede gewoontes en slechte gewoontes. Een goede gewoonte doet ons goed. Een slechte gewoonte doet ons geen goed. Wandelen is bijvoorbeeld een goede gewoonte. Ja. Of elke dag een beetje Nederlands leren. Dat is ook een goede gewoonte. Een slechte gewoonte is bijvoorbeeld te weinig slaap. Of te veel tijd op de telefoon. Precies. Nu praten we erover waarom we dingen doen die ons geen goed doen. Dat is een heel belangrijke vraag.
Ja, waarom doen we dat eigenlijk? Vaak doen we dingen uit gemak. Gemak betekent dat iets makkelijk is. Bijvoorbeeld, het is makkelijker op de telefoon te blijven dan de telefoon weg te leggen en te gaan slapen. Dat herken ik heel goed. Ik ook. Een ander belangrijk woord is automatisch. Veel gewoontes zijn automatisch. Dat betekent, we denken niet meer na. Soms merk je het pas later. Precies. Je kijkt op de klok en denkt, oh, het is al heel laat. De telefoon was weer te lang daar. Dat gebeurt bij veel mensen. Ja. Een ander belangrijk woord is de reden. Een reden is een oorzaak. Een reden voor slechte gewoontes kan stress zijn. Als je stress hebt, doe je vaak ongezonde dingen. Precies. Stress is een heel belangrijk woord. Stress betekent dat je je onder druk voelt. Je bent moe of nerveus. Dan pak je sneller snoep of de telefoon. Klopt. Nu leggen we nog een belangrijk woord uit. Zich iets aanleren. Iets aanleren betekent dat je iets langzaam leert tot het een gewoonte wordt. Je kunt je bijvoorbeeld aanleren om elke dag Nederlands te luisteren. Heel goed voorbeeld. Het tegenovergestelde is iets afleren. Dat betekent een slechte gewoonte stoppen. Bijvoorbeeld jezelf afleren om te laat naar bed te gaan. Precies. Deze twee woorden zijn heel belangrijk. Iets aanleren en iets afleren. Ik vind deze woorden erg handig. Ik ook. Nu praten we over een gevoel dat veel mensen kennen. Schuldgevoel. Oh ja, dat ken ik. Een schuldgevoel betekent dat je weet, iets is niet goed, maar je doet het toch. Daarna voel je je slecht. Bijvoorbeeld na te veel zoetigheid. Precies. Of na te veel tijd op de telefoon. Je zegt dan, ik heb een schuldgevoel. Dat is een heel belangrijke zin. Ja. Nu nog een belangrijk woord. Veranderen. Veranderen betekent iets anders maken. Veel mensen willen hun gewoontes veranderen. Precies. Ze zeggen, ik wil mijn gewoontes veranderen. Of, ik wil iets in mijn dagelijks leven veranderen. Maar dat is niet makkelijk. Dat klopt. Daarom is het belangrijk eerst te begrijpen wat gewoontes zijn. Zonder begrip is verandering heel moeilijk. Je moet jezelf beter leren kennen. Nu wil ik alleen over mijn slechte gewoontes praten. Ik vind dat belangrijk, omdat veel mensen dezelfde problemen hebben. Ja, slechte gewoontes horen bij het leven. Een slechte gewoonte van mij was lang te laat naar bed gaan. Ik wist dat het niet goed voor me was, maar ik deed het toch. Dat kennen veel mensen. 'S Avonds keek ik vaak nog series of zat lang op mijn telefoon. Ik zei tegen mezelf, nog 5 minuten. Maar het werden steeds meer minuten. Dat gebeurt snel. De volgende ochtend was ik dan moe. Ik had weinig energie en was chagrijnig. Toch deed ik 's avonds weer hetzelfde. Dat is een typische cirkel. Een andere slechte gewoonte van mij was te weinig beweging. Ik heb veel gezeten en weinig sport gedaan. Dat is in het dagelijks leven heel normaal. Ik dacht vaak, vandaag heb ik geen tijd. Of, morgen begin ik. Maar morgen kwam vaak niet. Dat hoor je vaak. Ook mijn telefoon was een grote slechte gewoonte. Ik keek vaak zonder reden op de telefoon. Tijdens het eten, in bed of onderweg. Dat gaat veel mensen zo. Ik merkte dat het me onrustig maakte. Ik kon me slechter concentreren en was sneller gestrest. Slechte gewoontes hebben vaak gevolgen. Ja,
Maar het was voor mij belangrijk om te begrijpen: ik ben niet de enige. Slechte gewoontes maken ons geen slechte mensen. Precies. De eerste stap is eerlijk zijn tegen jezelf en erover praten. En precies dat doen we hier. In het volgende deel praten we daarover. Hoe je kleine stappen kunt zetten om slechte gewoontes te veranderen. Stap voor stap. Precies. Nu praten we over hoe je slechte gewoontes kunt veranderen. Dat is voor veel mensen het moeilijkste deel. Ja, veel mensen weten dat iets niet goed is, maar ze weten niet hoe ze moeten beginnen. Precies. Het belangrijkste eerst: je hoeft niet alles tegelijk te veranderen. Grote veranderingen zijn vaak te zwaar. Dat heb ik zelf meegemaakt. Daarom praten we vandaag over kleine stappen. Kleine stappen betekenen dat je maar weinig verandert, maar wel regelmatig. Dat voelt haalbaarder. Precies. Een eerste belangrijke stap is observeren. Observeren betekent dat je precies kijkt wat je doet. Bijvoorbeeld, wanneer kijk ik op mijn telefoon? Heel goed. Of, wanneer ga ik te laat naar bed? Als je dat weet, begrijp je je gewoonte beter. Ik merkte dat mijn slechte gewoontes vaak 's avonds komen. Dat is bij veel mensen zo. De tweede stap is beslissen. Beslissen betekent bewust een kleine verandering maken. Niet perfect, alleen een beetje beter. Precies. Bijvoorbeeld, ik leg mijn telefoon 10 minuten eerder weg. Of, ik ga vandaag 5 minuten eerder naar bed. Dat klinkt eenvoudig. Ja, en juist dat is belangrijk. Eenvoudig betekent niet slecht. Eenvoudig betekent realistisch. Realistisch is een goed woord. Ja. Realistisch betekent dat iets in het echte leven werkt. De derde stap is herhalen. Herhalen betekent iets vaak doen. Precies. Een nieuwe gewoonte ontstaat door herhaling. Als je iets vaak doet, wordt het langzaam normaal. In het begin is het ongewoon. Nieuwe gewoontes voelen vaak vreemd, vooral bij het leren van Nederlands. Precies. Veel mensen zeggen: ik wil Nederlands leren, maar ik heb geen tijd. Of, ik ben te moe. Dat zijn heel normale gedachten. Dat heb ik ook vaak gedacht. Ik ook. Daarom is het belangrijk om Nederlands leren als een kleine gewoonte te zien. Niet als een groot project. Je hoeft niet elke dag een uur te leren. Kleine dingen zijn vaak genoeg. Precies. Een heel goede gewoonte is om elke dag een beetje Nederlands te luisteren. Bijvoorbeeld een podcast, een video of muziek in het Nederlands. Dat kun je goed in het dagelijks leven doen. Ja. Tijdens het koken, tijdens het wandelen of in de bus. Je kunt zeggen: ik luister elke dag 10 minuten Nederlands. 10 minuten zijn haalbaar. Precies. Haalbaar betekent dat je het goed kunt halen. Een andere goede gewoonte is lezen. Lezen betekent korte teksten in het Nederlands lezen. Bijvoorbeeld nieuws, korte verhalen of eenvoudige teksten. Precies. Je hoeft niet alles te begrijpen. Belangrijk is om regelmatig te lezen. Je kunt zeggen: ik lees elke dag een beetje Nederlands. Dat haalt druk weg. Heel belangrijk. Druk maakt leren moeilijk. Zonder druk leer je beter. Een andere goede gewoonte is schrijven. Schrijven heeft mij erg geholpen. Mij ook. Schrijven betekent eigen zinnen maken.
Bijvoorbeeld elke dag 1 zin over de dag schrijven. Dat kan een heel eenvoudige zin zijn. Precies. Bijvoorbeeld, vandaag heb ik gewerkt. Of, vandaag was ik moe. Belangrijk is niet perfectie, maar regelmaat. Regelmaat is een belangrijk woord. Ja. Regelmaat betekent iets vaak en steeds opnieuw doen. Liever elke dag 5 minuten dan 1 keer per week 1 uur. Dat merkte ik bij het leren van Nederlands. Een ander belangrijk punt is spreken. Veel mensen zijn bang om te spreken. Ja, angst voor fouten. Precies. Maar spreken is een heel belangrijke gewoonte. Je kunt met jezelf spreken of hardop lezen. Dat doe ik soms thuis. Heel goed. Je kunt zeggen, ik spreek elke dag een paar zinnen Nederlands. Ook alleen telt. Dat is geruststellend. Ja. Nu een belangrijk punt. Slechte leergewoontes. Veel mensen leren alleen als ze motivatie hebben. Motivatie is er niet elke dag. Precies. Daarom is gewoonte belangrijker dan motivatie. Een gewoonte werkt ook zonder zin. Dat is een heel belangrijk idee. Ja. Bijvoorbeeld, ik leer elke dag op dezelfde tijd. Ook als ik geen zin heb, leer ik een beetje. Een beetje is beter dan niets. Precies. En nog iets belangrijks. Vriendelijk zijn voor jezelf. Dat is voor veel mensen moeilijk. Ja. Als een dag niet lukt, is dat oké. Je kunt zeggen, vandaag was moeilijk, morgen ga ik verder. Dat helpt veel. Nu een kleine oefening voor jullie. Heel goed. Denk aan je Nederlands leren. Welke kleine gewoonte kun je vandaag beginnen? Bijvoorbeeld, ik luister elke dag 5 minuten Nederlands. Of, ik schrijf elke dag 1 zin in het Nederlands. Of, ik spreek elke dag hardop Nederlands. Schrijf deze zin op of zeg hem hardop. Zo begint een goede leergewoonte Stap voor stap. en zonder druk. Precies. En zo wordt Nederlands leren deel van je dagelijks leven. Dat is ons doel. Nu praten we over een van de belangrijkste gewoontes bij het Nederlands leren. Dat is spreken. Veel mensen denken, spreken is een talent. Maar dat klopt niet. Spreken is een gewoonte die je kunt leren. Ja, dat is voor mij heel belangrijk. Vroeger dacht ik ben gewoon slecht in spreken. Maar later merkte ik had gewoon geen spreekgewoonte. Precies. Veel mensen hebben de gewoonte om te luisteren en te lezen, maar niet te spreken. Ik heb lange tijd alles begrepen, maar ik heb gezwegen. Zwijgen werd mijn gewoonte. En precies dat is het punt. Niet spreken is ook een gewoonte. En elke gewoonte kun je veranderen. Toen ik dat begreep, was dat een groot moment voor mij. Ik zei tegen mezelf, ik hoef niet perfect te spreken. Ik moet alleen regelmatig spreken. Regelmatig is een heel belangrijk woord. Ja, regelmatig betekent elke dag of heel vaak, ook als het maar 1 zin is. Precies. Spreken werkt zoals tandenpoetsen. In het begin denk je erover na, later doe je het automatisch. Dat is een goed beeld. Ik heb een vaste tijd gekozen. Elke dag sprak ik 2 minuten hardop. 2 minuten zijn genoeg. Ja, ik beschreef mijn dag. Bijvoorbeeld, ik maak nu koffie. Of, ik ga zo naar buiten. Zo wordt spreken normaal. Precies. En dan gebeurt er iets belangrijks. De angst wordt kleiner. Bij mij was dat echt zo.
In het begin had ik elke keer hartkloppingen als ik wilde spreken. Maar toen ik elke dag een klein beetje sprak, werd het normaal. Angst komt vaak omdat iets vreemd is. Vreemd betekent nieuw. Maar als je iets vaak doet, wordt het vertrouwd. En vertrouwd is het tegenovergestelde van angst. Plots denk je niet meer, oh nee, ik moet spreken. Je denkt gewoon, ik zeg even iets. Precies. Angst wordt kleiner als je het vaak doet. Dat is zoals trainen. Hoe vaker je spreekt, hoe makkelijker het wordt. Een tip van mij is, verbind spreken met iets dat je toch al doet. Dat is heel praktisch, omdat je dan geen extra tijd nodig hebt. Tijdens het koken zeg ik hardop wat ik doe. Ik zeg bijvoorbeeld, ik snijd groenten, ik kook water, ik maak nu thee. Of tijdens het wandelen praat ik met mezelf en beschrijf wat ik zie. Zo wordt spreken deel van mijn dagelijks leven. En dat is precies een gewoonte. Dat is een heel goede leergewoonte. En je hoeft niet met anderen te beginnen. Begin eerst met jezelf. Ja, dat haalt veel druk weg. Druk is een grote vijand bij het leren. Als je denkt, ik moet goed spreken, blokkeer je jezelf. Blokkeren betekent dat er niets uitkomt. Het hoofd is vol, maar de mond blijft dicht. Dat gebeurde mij vaak, vooral als ik met moedertaalsprekers sprak. Maar toen ik regelmatig thuis oefende, had ik minder blokkades. Gewoontes helpen tegen blokkades, omdat je niet elke keer opnieuw hoeft te vechten. Je doet het gewoon. Veel luisteraars denken misschien, maar ik maak fouten. Fouten horen erbij. Fouten laten zien dat je spreekt. En spreken is het doel. Ik heb mezelf een zin aangeleerd. Het is oké om fouten te maken. Iets aanleren betekent iets zo vaak doen tot het normaal wordt. En precies dat is spreken. Als je deze podcast begrijpt, heb je al de basis. Nu ontbreekt alleen nog de gewoonte. En die kun je vandaag starten. Echt vandaag. Met 1 zin. Dit deel wordt nu rustiger. Het gaat niet om prestatie. Het gaat om jou. En het gaat om gewoontes. Veel mensen denken, er klopt iets niet met mij. Maar vaak is het niet de persoon. Het is de gewoonte. Gewoontes zijn dingen die we vaak doen. Meestal gebeuren ze automatisch. Dat betekent, we denken er niet over na. Het lichaam doet het vanzelf. Daarom zijn gewoontes zo sterk. En daarom zijn ze soms moeilijk te veranderen. Dat was een heel belangrijk inzicht voor mij. Lang dacht ik ben gewoon zo. Ik ben snel gestrest. Ik ben vaak moe. Ik kom niet tot rust. Maar later begreep ik, dat zijn gewoontes, geen eigenschappen. Bijvoorbeeld pakte ik 's avonds automatisch mijn telefoon. Niet omdat ik het wilde, maar omdat ik moe was. Ik wilde even mijn hoofd uitzetten. Veel slechte gewoontes helpen ons daar kort bij. Precies. Slechte gewoontes zijn vaak geen fout. Ze zijn een poging om met stress om te gaan, of met druk, of met moeheid. Daarom is het belangrijk om vriendelijk voor jezelf te zijn. Niet streng. Een goede vraag is, wanneer gebeurt deze gewoonte? 's avonds, na het werk, 's ochtends? Als je dat weet, begrijp je jezelf beter. En begrip is de eerste stap. Bij mij was het vaak 's avonds, altijd op hetzelfde moment. Toen ik dat zag, werd ik rustiger met mezelf. Ik stopte met vechten. Ik begon te vragen, wat heb ik nu nodig? Heb ik rust nodig? Heb ik beweging nodig? Heb ik een pauze nodig? Deze vragen hielpen mij. Verandering begint niet met discipline. Ze begint met eerlijkheid. Je hoeft jezelf niets te verbieden. Je moet jezelf begrijpen. Dan kun je kleine stappen zetten. Heel kleine stappen.
Bijvoorbeeld 5 minuten stilte, of even naar buiten, of diep ademhalen. Mij hielp het om maar één ding te kiezen, niet veel, slechts één. Bijvoorbeeld, 's avonds 5 minuten stil zijn. Dat was haalbaar. Soms lukte het, soms niet, maar dat was oké. Als iets niet lukt, is dat geen fout. Het is informatie. Precies. Gewoontes veranderen langzaam, door herhaling en door geduld. Elke kleine stap telt. Tot slot willen wij je een vraag stellen. Een eerlijke vraag. Wat zou jij vandaag voor jezelf kunnen doen? Niet morgen, vandaag. Schrijf het op. Of denk er bewust aan. Kleine stappen veranderen veel. En je hoeft niet perfect te zijn. Alleen eerlijk. Maar wat als iemand een terugval heeft? Eerst moeten we uitleggen wat een terugval is. Een terugval betekent dat je teruggaat naar een oude gewoonte. Veel mensen denken dan, nu is alles kapot. Maar dat klopt niet. Terugvallen horen bij verandering. Ze zijn geen teken van zwakte. Ze zijn een deel van de weg. Als je dat begrijpt, wordt veel makkelijker. Dat was voor mij heel belangrijk om te leren. Vroeger voelde ik me bij elke terugval slecht. Ik dacht, ik red dit nooit. Ik doe steeds weer hetzelfde. Maar vandaag zie ik het anders. Ik weet nu, terugvallen laten me iets zien. Ze laten me zien dat ik moe ben. Of overbelast. Of dat ik te veel van mezelf vraag. Het woord overbelast is hier belangrijk. Overbelast betekent, het is te veel. Precies. Veel mensen willen te snel te veel veranderen. Ze zeggen, vanaf vandaag doe ik alles anders. Maar dat werkt vaak niet. Lichaam en hoofd hebben tijd nodig. Als je na een terugval streng bent voor jezelf, wordt het zwaarder. Als je vriendelijk bent, wordt het lichter. Vriendelijk betekent hier begripvol. Ik heb geleerd anders tegen mezelf te praten. Niet. Waarom deed je dat weer? Maar, oké, het is gebeurd. Wat was er aan de hand? Deze vraag is rustig, ze valt niet aan en ze helpt. Dit is een heel belangrijk punt. De manier waarop we met onszelf praten is een gewoonte. Veel mensen hebben de gewoonte streng voor zichzelf te zijn. Ja, ik was heel streng voor mezelf. Ik stond mezelf bijna geen fouten toe, maar dat hielp niet en het maakte me alleen maar moe. Moeheid speelt een grote rol. Als we moe zijn, grijpen we sneller naar oude gewoontes. Dat is normaal. Het lichaam zoekt veiligheid. Veiligheid is een belangrijk woord. Oude gewoontes voelen veilig, ook als ze niet goed zijn. Precies. Daarom is een terugval geen mislukking. Het is een signaal. Een signaal betekent, er klopt nu iets niet. Bijvoorbeeld, ik heb meer rust nodig. Of, ik heb minder druk nodig. En hier komt een belangrijke stap. Na een terugval niet opgeven, Niet zeggen, nu maakt het niet meer uit. maar zeggen, ik begin weer klein. Heel klein. Bijvoorbeeld vandaag maar 1 ding anders doen. Niet alles. Dat heb ik vaak gedaan. Als een dag niet goed was, zei ik, morgen zet ik slechts een kleine stap. En soms was die stap gewoon vriendelijk voor mezelf zijn. Dat is ook een gewoonte. Vriendelijk zijn voor jezelf. We willen jullie een eenvoudige zin meegeven. Een zin voor moeilijke dagen. De zin is, vandaag was zwaar, maar ik ga door. Doorgaan betekent verder gaan.
Nu komen we langzaam aan het einde van deze aflevering. We willen kort samenvatten waar we vandaag over hebben gesproken. Het ging over gewoontes. Over goede en slechte gewoontes. En over waarom we dingen doen die ons geen goed doen. We hebben gezegd dat gewoontes vaak automatisch zijn. En dat ze niets zeggen over onze waarde als mens. Precies. We hebben ook gezegd dat verandering tijd nodig heeft. Dat kleine stappen belangrijk zijn. En dat je vriendelijk voor jezelf mag zijn. Terugvallen horen erbij. Ze zijn geen fout, maar een deel van het pad. We hebben jullie uitgenodigd om over je eigen gewoontes na te denken. En een kleine stap voor jezelf te vinden. Niet perfect. Niet groot, maar eerlijk en haalbaar. Als je vandaag maar één ding meeneemt, dan misschien dit. Gewoontes kun je leren. En je kunt ze ook weer veranderen. Stap voor stap. Niemand hoeft alles tegelijk te doen. Elke persoon heeft zijn eigen tempo. En dat is helemaal prima. We willen jullie bedanken. Dank dat jullie hebben geluisterd. Dank dat jullie tijd hebben genomen. Misschien voor jezelf. En nu willen we jullie nog iets vragen. Hoe vonden jullie deze aflevering? Was het nuttig voor jullie? Was er een gedachte of een zin die is blijven hangen? En welke onderwerpen willen jullie voor de volgende afleveringen? Meer over gewoontes, over het dagelijks leven, over gevoelens? Schrijf je feedback graag in de reacties. We lezen alles. Jullie feedback helpt ons om deze podcast voor te zetten. Op ons kanaal vind je nog veel meer afleveringen. Over verschillende thema's. Voor verschillende levenssituaties. Misschien zit daar ook iets voor jou bij. Dank voor het luisteren. En tot de volgende aflevering. Tot snel.